Ton, ik heb een tip gekregen. Hey, op de Bolderse weg. Ja, we staan hier nu een beetje bij wat zien het, Bessenvelde. Nou, is hij de loods en in die loods zullen elke maandagmorgen al voetballers bijeen zitten om te liggen tegen een. En die zien kampioen geworden, maar ik wil dus gewoon gaan kijken. Kijken punt 1 of ze er zien, maar dat weten we niet. En punt 2 wat ze voor verhalen hebben, want voetballers die hebben altijd verhalen. We gaan eens even kijken, door is de loods. En ik weet niet of het de goede loods is, dus dat zien we dadelijk. We kijken even. Even kijken. Hygiëneregels. Ja, daar halen we ons wel aan, maar eens even kijken, zullen we eens voorzichtig kijken of we binnen kunnen. Goeiedag. Hallo. Hi, hallo. Ja, we zoeken, ze hebben ons verteld. Rechts om de hoek. Ton, de tipgever zit en zei dat ze hier zitten, dus we gaan eens kijken. Goeiemorgen, hier. Aha. Waar komen we nou terecht? Oei, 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 oei. De vijfde kolonne. De vijfde kolonne, zeg. Reken maar, reken maar. Zeg, de stemming zit er al in zonder dat we wat gezegd hebben. Nou, ik moet dus even huren of dat klopt. Ik heb een tip gekregen, we doen het programma even pauze. En we weten dat volgens mij elke maandagmorgen zo rond 9 even pauze haalt. Dus je begint een dag goed. Maar belangrijker is dat ik gehuurd heb gevoetbald hebben allemaal. En niet zo zonder succes heb ik ook nog gehuurd. Dat zijn de goeie Ja, ik ken niet iedereen, maar van gezicht de meeste wel. Maar ik weet, dat is Ben. Ja. En ik weet ook dat dat een keeper was. Want, beste keeper ever van de Jong? Ben Metsenmakers, ja. De beste keeper ever, hoor u euch vertellen. Ja, absoluut. Absoluut. Dat is vroeg de jongen maar. Hey. Ja? De meesten hebben gevoetbald dankzij, mij zeggen ze altijd, hebben ze ooit wel eens eerste en tweede klas gevoetbald. Aha, want jij hebt, dan ben ik heb natuurlijk, toen ik hoorde dat je zo binnen een beetje gaan zoeken op internet, van welke jaren ziet je, is dat een jaar of, hoeveel jaar is dat geleden? Toen waren we, vroeg de jongen, ik weet het niet meer, wat was dat? 74, 77? 74. Dus dan praten we over, wat bleef, dat is bijna 40 jaar geleden. 40 jaar geleden, ja. 40 jaar geleden. 40 jaar geleden toen waren we nog knabbend en trekkelijk. En heel goed natuurlijk. Ja, maar die zes net, maar die naam die is inderdaad als keeper wel gevestigd. Ja. Overal doet het skum, dat er nog foto's van Mixus hangen in de kantine. Maar dan wel vergriezd. Ja, nou, een beetje vergriezer, jongen. Dan moet ik wel eerlijk zien, ik heb op internet gekeken, Ben Metsenmakers, ik heb ze niks tegen. Nee, maar dat hoor je ook even, jongen. Dat hoor je even. Ik ben de meest gegoogelde persoon is in één keer de vinger. Zeg maar. Van die kopenij komt ze misschien tegen. Ja. Zeg maar eens even vertellen, want je ziet kampioen geweest in die jaren ook. Ja, de derde klas, tweede klas hebben we dat net metgemaakt, derde klas. Ja, het gaat een keer in tweede, hè. Mooie feesten gaat toen. Ja, nee, we hebben het wel heel leuk gehad, moet ik zeggen. De namen die ken ik natuurlijk, die gezichten ken ik wel. Harry Opstals. Harry Opstals. Ja. En wat speelde ze die? Ik was ook keeper. Ik heb Ben moeten vervangen wie hij een blessure kreeg aan de hang. En toen stond ik nog in de A. En toen heb ik... Jong bandje. Toen was ik 17 jaar, ja, en toen moest ik hem vervangen. Maar dat is helaas ook maar 1,5 seizoen goed gegaan. Toen ging ik door mijn knieën, dus was ik al geweest. En kwam hij weer terug? Waren we terug? Nee, Ben is niet meer terug geweest, mij niet. Nee. Of wel? Ja. Ja? Jazeker, 3 jaar heb ik toen een keer de keeper en toen ben ik weer teruggekomen. Dat is een behoorlijke blessure, ja. Toen Hank, en toen was ervan en met de machine gezeten. Dat is gek. Dat heb ik in de carrière naar de kloeren gegaan, anders waren we nog ergens trainer geweest, had ik zo. De volgende voetballer. Lejelle.
Leijhille, oh ja, ook een bekende naam, ja. En wat speelt ze dik? Ik speel op middenveld. Middenveld. Ja. En met dit team of? Ik heb in het begin met die mannen allemaal gevoetbald, ja. En dus een kapel. Ongeveer 74. Wat bleef nog Kapel gegaan? Wij laten we nog niet over kallen. Hij is wel gevoetbald in het eerste van Kapel. Ik heb 1 jaar gevoetbald, ja. Aha, nou. En wie waren de verhoudingen toen Kapel en Helde? Is dat altijd geweest wie het waren of waren het Ja, het was eerst, wat waren het? Tweede klas en hoofdklas. En het jaar daarna waren het allebei eerste klas volgens mij. Ja, toen was het. Dat was een andere tijd als nou, ja, dat Ja, klopt. maar dat werd dan verdicht, want het is en nog zo eerlijk, nog Kapel of ze riepen nog geloof ik. Maar ik woonde nou bij in Kapel. Ja, oké. Nee, maar dat waren dus heel wat eigenlijk in een dorp, die nog Kapel. Ja, er waren mensen die zagen niks veel meer, nee, dat klopt. Die waren er wel bij toen, ja. Ja, dat zal best, ja. Ja. Maar een leuke tijd geweest met deze mannen natuurlijk. Met deze mannen was het een leuke tijd, ja. Ik ben een boetestonder. Hé. Ik kom van Venlo en ik kom morgens kom ik hier de wiesheid opvangen. En de meug je wel komen uit Venlo? Ja. Waar ben je trainer geweest dan? Bij Zevenum, bij Hors, bij de Boys, bij de Melders, in Aarsen, bij Irene. Dus, Zo, ja, maar ik kom hier kom ik nog wiesheid opvangen. Ben je nog een trainer of zo? Ja, nee. maar Ja, ik trainer nu bij de rollatorclub. Weet ze wel, maar hees morgens dan huur ik Denise tips. Je moet eigenlijk een keer zo proberen te regelen tot Van Gaal heen komt. Dan kan hij nog een hoop leren. Ja, maar die mannen die hebben dus nog echt het inzicht in Ja, in het ik heb spel. er vroeger wel tegen gevoetbald. Tegen Tony en tegen dingen en tegen Lijken. Maar dat is al heel lang geleden. De voetbal, wie is toen trainer waren? Nee, maar ook nog gevoetbald. Er stond Bouten erin en Karel Bouten. En die, dus en die tegen die ja. Ja. Dus, maar dat is al lang geleden. Dus de Venlo die heeft goede aanvullingen in die club. hè? Ja. Luisteren, ik doe alleen maar luisteren. Alleen maar luisteren. Ja. Dat luisteren wij niet. Ja. Heeft u het geanalyseerd? Ja, hij wordt wekelijks geanalyseerd. Tom, kijk eens even op de foto. Kijk. Ja, zei Dat is hem. Dat is die van Feyenoord. Een man met een grieze buit en dat is hij. Hey, tussen inderdaad. Tussen die, ja, tussen die. Het hoogtepunt van mijn carrière. Wie kwamen Maar je ze moet nog? altijd een goede laatste man achter me hebben, want anders geen herhaaldelijk fout. Zeg maar, wat is dit voor een wedstrijd geweest Dat, dan? dat was een team dat stelde ze samen hoe elke vereniging, hoe hij uit de buurt kost, einde speler kost er meedoen. En in Meijel wordt altijd geoefend door Feyenoord. En dan was het een wedstrijd. Dus hij is echt gespeeld tegen die mannen door. Ja, uiteraard. En nu nog eens wat namen van dat Alt Feyenoord. Nielsen, ja, dat is toch neef, hè? Maar Niels heeft zijn neef op die Weet voet. hij blonde werd, een IJslander. Stanley Bracht, Wim van Til, Tony van Engelen, Jantje Peters. Hey. Ja. Zo, dit is... Danny Wijnstekers, ja. Zegt ik eerst wel laten huren. Zeg het Ik kan de niet. rest niet zeggen. Zeg maar, als je nog eens zondagsmorgen zit, weer dan de wedstrijden van het weekend even doorgenomen. Ja, uiteraard, ja. En wat zit hier nu, Ajax of PSV-fans? Want er is gisteren wel weer wat gebeurd, hè? Nou, allebei niet. Allebei niet. Nee. Ja, Feyenoord-fans ja. zitten hier. Ja. Echt hoor. En aan de inwendige mensen werd ook gedacht, dat ziet ze wel. Zeg, ik had het niet gevraagd. Die speelt ook in hetzelfde... Ik ben Wiel Smets. Wiel Smets. En Ik speel in het dorp speel ik al vanaf 65. Toen was ik 15 jaar. Dan ben ik van Kesseleigoed, Ekerboyshoed naar Helden gekomen. Ja, Toen in de tijd nog met Karel Boot, Juur van Bussenbijkers, dat zijn Thijs ook allemaal Boot. bekende namen. hè? Thijs Bout, Joop Leen, Joke Pieters van de Koopman. En die mannen allemaal. Ton Korsen is inmiddels al gestorven. Nog een jonge Kesselek is al inmiddels dood. Toen was ik 15 jaar. En toen heb ik 2 jaar in Durp gespeeld en toen ben ik naar VV gegaan.
Daar heb ik 4 jaar gespeeld. In de eerste of VVV? In de eerste, ik was altijd bij de selectie. Ik had geen vaste plaats, maar ik was altijd bij de selectie. Zo, want VVV waren beroeps, hè? Ja, Semi-beroeps. we hebben... Ja, Sjaatrik van geworden. Wie is dat gekomen dat je zo heet toch nog altijd bijeen zit? We hebben allemaal met één gevoetbald, hè. Ja, Albert dan niet, maar ja, jullie kennen wel als trainer. Ja, en dan 's morgens, dan maakten we altijd om 9:30 pauze en dan kwam hier Albert en later Wiel en toen is dat langzaam gegroeid. En toen heb ik het bedrijf 8 jaar geleden verkocht, of 7 jaar geleden. Daar willen we het niet over hebben. En, ja, toen hebben die, ja, en ik doe een nacht dukker hand- en spandiensten voor hem. En toen heb ik hem dat gevraagd of hij kon blijven zitten en hij daar geen moeite met. Dus, en dat doen we nu al, ja, ik weet niet hoe lang, maar goed. En is dit het clubje of zien er nog mensen die nu vandaag... Nee, vandaag zien we volledig compleet. Oh, dat is heel mooi. En nee, daar past er nog niet meer in. Ja, ik heb alles afgezocht en een echte bal had ik niet meer. Maar Ik heb een handtekening wel op moeten zetten. ja, dat... Tom, ik vind dat een goed idee wat Ben daar zit. Daar laten we allemaal de handtekening op zetten. En ik heb bij ons in de studio als herinnering aan dit interview. Ik moet zeggen, je gaat hier op een gezellige manier en zelfs met respect als er meningen verkondigd werden, dan gaat je met elkaar geweldig. Hè? Dus, ja, dat is goed. Zeg, bedankt voor de gastvrijheid en misschien maken we er een vervolgserie van. Tot ziens. Bedankt hè. Zo, hè? Even rust om. Potverdikke, je moet kijken wat een trofee man, hè? Hey, leuk toch hè? Wat een stel man hè? En er wordt flauwekul gemaakt. Maar dan merk je nu en dan komen ook de serieuzere onderwerpen aan bod. Hè? Maar ja, ik vond het gewoon hartstikke leuk om dat te zien. Tussen de bessen, hey, op de Bolderse Weg, geweldig.